Goedendag, ik ben Kenneth Sokoel en vandaag doe ik het programma samen met Ricky Stuttgart. Ricky, goeiedag. Hi Henk, en ook van mijn kant een goede dag. En ik ben ontzettend enthousiast over dit onderwerp. En ik ben benieuwd de antwoorden van onze gast. Oké, over onderwerp gesproken, we gaan het hebben vandaag rondom de ontwikkelingen van het OM in Suriname, het Openbaar Ministerie in Suriname. U weet, in december heeft Ebo Jones, dat is een DNA-lid van de NDP, samen met collega's een wetsvoorstel ingediend om de aantal PG's uit te breiden naar 3 of 5. Ook willen ze nog een rechterlijke groep erbij hebben. Dus we hebben nu het Hof, de eerste, tweede kanton enzovoort. En ze willen nog de cassatiegroep erbij hebben. Om volgens hun de rechtspreking in Suriname en de vervolging efficiënt te maken. We hebben vandaag uitgenodigd als gast Henk Ramnanlal. Henk, goeiedag en welkom. Ja, goedemorgen en bedankt voor deze gelegenheid geboden om over dit onderwerp vandaag te praten. Ja, Henk, we hebben jou speciaal gevraagd omdat jouw partijgenoot Erwin Kanhai vorige week een lezing heeft verzorgd met discussie in het partijgebouw van de PALU, waarbij ook de initiatiefnemer van het veranderen van de wet, ja, meneer Ebo Jones, aanwezig was. Wat heb jij tijdens de lezing opgetikt uit de voordracht van meester Kanhai? Nou, dus om te beginnen, zoals wij aankijken tegen het onderwerp, en dan begrijp je beter als ik praat over wat Ebo Jones heeft gezegd, als ik daarop inga zometeen. Elke wet of elke wijziging van een wet moet je beginnen je af te vragen welk maatschappelijk probleem wil je oplossen. Eigenlijk als je dat een beetje politiek wil formuleren, zeggen we vanuit een politieke zienswijze moet je als eerste afvragen in wiens belang ga je wat doen met die wijziging van die wet of die nieuwe wet die je wilt maken. En als je die vraag jezelf eerst stelt, voordat je dus begint met die wijziging van die wet, of die nieuwe wet die je in werking wil stellen, dan moet je dus eerst praten over dat maatschappelijk probleem. En wat we hebben gezien, is dus dat toen Ebo Jones als initiatiefnemer trachtte te onderbouwen waarom dus die wijzigingen nodig waren, zagen we dus te weinig die onderbouwing. We zagen te weinig de redenen omschreven waarom men dat college van procureurs-generaal wilde instellen op die nieuwe instantie, de Hoge Raad, waar men in beroep kan gaan, waar men met een moeilijk woord zegt men, waar men in cassatie kan gaan. En daardoor wordt het eigenlijk een beetje een moeilijke discussie, omdat je dan alle kanten kan opgaan. En het vermoeden wat we kregen werd bevestigd, dus dat men eigenlijk een beetje je zou wel kunnen zeggen, om partijpolitieke redenen, een soort van een gelegenheidswijziging, een gelegenheidswet aan het maken is. Dat is de indruk die we kregen, nadat dus ook Ebo Jones aan het woord is geweest. En we hebben eigenlijk te weinig die onderbouwing gekregen waar men die wijziging wilde instellen. En het baarde ons in afval na afloop, baarde het ons zorgen dat men deze wijziging wil doorvoeren. We hebben al eerder wijzigingen gezien bij de rechterlijke macht. En die hebben niet geresulteerd in wat we noemen juist een beter functioneren van die rechterlijke macht. Het heeft juist meer chaos gebracht dan ordening, om het even zo te formuleren. Dus dat is eigenlijk een eerste reactie. We kunnen daarop zo meteen verder dieper op ingaan. Een eerste reactie op maar Henk, voor zo'n belangrijke verandering die men wil inbrengen in de rechterlijke macht in zijn totaliteit, zou je niet eerst een onderzoek moeten doen? Zou er het niet op basis van cijfers
een beslissing of een conclusie getrokken moeten worden. Want dat hebben we niet in de media en ook niet van meneer Jones op de lezing gehoord of gezien zoals jij het daar net vertelde. Ja, dat klopt. Dus kijk, als het bijvoorbeeld zou gaan om het probleem dat die samenleving ervaart dat zaken die bij het Openbaar Ministerie worden gedeponeerd, dat die te weinig worden, ja, te weinig voortvarend worden aangepakt. Zou inderdaad dat moeten onderbouwen met cijfers van cases die zijn aangebracht in het verleden en hoe lang het geduurd heeft voordat het Openbaar Ministerie het heeft afgehandeld, om een voorbeeld te noemen. En wat was dan de oorzaak van het feit dat het zo lang heeft geduurd? Of als men vindt dat bijvoorbeeld het Openbaar Ministerie niet onpartijdig is, dus niet onafhankelijk is, juist wat men noemt met willekeur te werk is gegaan, dan zou men dat moeten onderbouwen met cases waar men dat inderdaad heeft gedaan. En van hoeveel van de totale cases heeft men het gevoel gehad dat het Openbaar Ministerie willekeurig heeft gehandeld. Hè? Dus je zou dat inderdaad moeten hebben onderbouwd met statistieken en cijfers en onderzoek inderdaad. En niet je laten leiden door wat we noemen eigen persoonlijke ervaringen die je hebt gehad. En dat gevoel kregen we dus dat men uit een soort ontevredenheid, politieke ontevredenheid, daar praat ik dus met name partijpolitieke ontevredenheid, dat men is ertoe gegaan om wijzigingen in de rechtsstaat door te voeren. Zeker met betrekking tot het college van procureurs-generaals, dat we het gevoel kregen, het gaat dan uitgebreid worden. Hè? Nu is het 1, dat 2 tot 4. Dat we morgen dan opgescheept zitten met eentje die dan benoemd is door de VHP, een andere benoemd door de NDP. En zometeen hebben we dan nog 2 andere die beroemd zijn door bijvoorbeeld de ABOP of de NPS. En dan zijn we nog verder van huis toch. Dat hebben we gezien al bij het instellen van de districtscommissarissen. We hebben 10 districten en inmiddels hebben we al 21 districtscommissarissen. En de chaos, bestuurschaos, in de wijze waarop we onze districten besturen en problemen daar willen oplossen, is eigenlijk... En die 21 districtscommissarissen hebben geen van ze geld om de projecten uit te voeren die de gemeenschap willen hebben. Begrijp je? Dus ze hebben niet alleen geen geld, ze hebben geen faciliteiten. En men kijkt te weinig naar bijvoorbeeld de financiële decentralisatie naar de districten. Hè? Het zijn geen onafhankelijk functionerende organen. Dus als je te weinig onderzoek hebt gedaan waarom die districtscommissarissen hun werk niet uitvoeren, dan kom je op dit soort partijpolitieke overwegingen genomen besluiten, om dan maar in een district als Wanica hebben we inmiddels 3 districtscommissarissen. En in district Paramaribo hebben we ook al inmiddels 3 districtscommissarissen. Weet je, dus de chaos wordt groter. Want de problemen van de burger worden daarmee niet opgelost. Oké, Henk, we hebben dus, althans ik ben journalist, jij en ik, Erik, wonen in Suriname. Ik heb zelf niet geconstateerd of ergens gelezen dat burgers in een brief hun beklag hebben gedaan bij de president of de ministers, of welke instantie dan ook, dat ze ontevreden zijn over de performance van de PG. Wat we wel hebben gemerkt, dat er veel fouten worden gemaakt door juist de medewerkers van de PG, bij name de politie, ja, en daarboven, dat zaken niet goed en op tijd worden geformuleerd, waardoor zaken ook langer blijven liggen. Heb je dat ook zo ervaren? Ja, dus er zijn nog meer zaken die je zou kunnen zeggen van het loopt niet naar tevredenheid. Zeker als het gaat om het onderzoek en opsporing, wat niet goed loopt op dit moment in Suriname, waar er inderdaad veel ontevredenheid over bestaat. Zaken worden afgehandeld waarbij men het gevoel heeft van hoe kan men op zo'n uitspraak komen. We hebben net een case gehad in de houtsector, waar de rechter een besluit neemt, waar iedereen weet van hoe kan de rechter
tot een uitspraak komen waarbij de overheid wordt opgedragen eigenlijk om een illegaal daad te verrichten. Inmiddels heeft de rechter in hoger beroep dat vonnis teruggedraaid. En wat er gebeurt, en dat is dus waar die avond overigens over ging. Wij zeiden van, kijk, als je dus veranderingen wil teweegbrengen in onze rechterlijke macht, dat het beter gaat functioneren, doe dat onderzoek inderdaad, maar kom met vooral wat we noemen structurele veranderingen. Dus kom niet met veranderingen in de marges. En een van die structurele veranderingen die wij zien, is op dit moment is het zo dus dat de rechterlijke macht in Suriname, die zijn allemaal in dienst bij één instantie. En dat is het Hof van Justitie. In andere landen, en dan nemen we vaak landen in Europa als voorbeeld, maar neem bijvoorbeeld Nederland als voorbeeld. In Nederland is het zo dus dat rechters, afhankelijk van bij welke instantie ze werken, ze daar in dienst zijn. Bijvoorbeeld de kantonrechters, en in Nederland heb je geloof ik 5 kantons of zo, of 6, ik weet niet hoe me dat bent voeden. De rechters die daar werken, die zijn in dienst van die rechtbank. En die rechtbanken, die functioneren min of meer onafhankelijk van elkaar als het gaat om het werk doen. Hè? Ze worden weliswaar gecoördineerd door een instantie die dus al die rechtbanken coördineren vanuit het ministerie. Maar die functioneren min of meer onafhankelijk. Ook als je in beroep gaat bij het Hof daar, het Hof functioneert ook min of meer onafhankelijk. En de rechters die daar werken, die dus zich moeten uitspreken over besluiten, vonnissen die dus door lagere rechters zijn genomen, die rechters zijn daar in dienst. Weer een onafhankelijke instantie. Dus Henk, je komt niet dezelfde rechter tegen in een andere, dus als je bijvoorbeeld hoger beroep aantekent, kom je daar niet dezelfde rechters tegemoet. Nee, dat klopt. En als je dus daar bij de Hoge Raad en Cassatie gaat, daar hebben ze dan ook een Hoge Raad, hè? Dan kom je dus weer rechters tegen die daar in dienst zijn. Dus het zijn, en overigens de leden van het Openbaar Ministerie, de procureur-generaal ook, die zijn ambtenaren, die zijn in dienst bij het ministerie van Justitie en Politie. Begrijp je, dat is dan weer een andere constructie daar. Hè? Dat zijn allemaal onafhankelijke organen die onafhankelijk van elkaar functioneren. Terwijl in Suriname putten we rechters uit dezelfde instantie, die bij dezelfde instantie in dienst zijn. En waar je mag aannemen waar de rechters met elkaar aan dezelfde tafel zitten. En in Suriname is het zo dat je dus, als je in hoger beroep gaat, kan je soms een rechter tegenkomen die op lager niveau een uitspraak heeft gedaan. Meester kan als ik dat even mag afmaken, ik krijg dus in Suriname heel gauw de indruk dat je rechters put uit dezelfde bron, hè, uit dezelfde groep van rechters die allemaal in dienst zijn bij het Hof van Justitie, waardoor dus, je zou kunnen zeggen, geen sprake kan zijn van dat ze onafhankelijk functioneren. Meester Kan Hai maakte op die avond ook nog de opmerking dat we te weinig rechters hebben en dat je als je nog een hogere instantie erbij zet, je weer, zoals je zegt, uit dezelfde bron moet putten. Dus dezelfde rechters gaan die nu bij het Hof zitten, die gaan straks in het hogere instantie gaan zitten. Maar Henk, vanaf 1988 had de regering van Suriname op in haar begroting het opleiden van rechters. We zijn nu 2025 en nog steeds hebben we een tekort aan rechters. We praten nu over een tekort van 30 rechters. En ik vraag me af waarom de regering niet dat probleem eerst oplost, zodat de rechterlijke uitspraken binnen aanvaardbare tijdsbestek kunnen plaatsvinden, dan zich bezighoudt met de veranderen van hoe noem je dat, het bijhalen van nog een instantie, het benoemen van meer PG's, terwijl de rechters die uiteindelijk een beslissing moeten nemen, recht moeten uitspreken, nog steeds
10 jaar en 15 jaar nodig hebben om een eenvoudige zaak te behandelen. Ja, dus kijk, je zal dus dat onderzoek moeten doen, omdat kijk, wat je in andere landen hebt ook, is een onafhankelijke instantie die vooral ook de rechters beoordeelt. En dat is vaak ook weer een college van rechters. Hè? In Suriname hebben we dat niet. Dus waardoor komt het dat we het gevoel hebben dat we te weinig rechters hebben? Is het wel Maar zo? heel even, onlangs heeft het in de media hier staan, ik dacht dat ook de president van het Hof dat heeft verklaard dat we 30 rechters tekort komen. En allicht begrijp ik dat je als je rechters gaat disqualificeren van je slechte uitspraken, je straks geen rechters meer overhoudt. Nee. Nee, maar het gaat er vooral om, dus hoe efficiënt werken de rechters die we hebben? Hè? Als een rechter inderdaad maar 1 case per maand behandelt, dan begrijpen we dat we een probleem hebben. Dan gaan we natuurlijk met 100 rechters ook niet uitkomen. Dus je moet je rechters beoordelen op hoe efficiënt zijn ze in het behandelen van cases. En in Suriname, als we daarover praten, dan zie je al mensen die een beetje kunnen te twijfelen, wie gaat rechters beoordelen? Hè? Gaan we niet aan de objectiviteit van rechters en noem maar op. Dat is niet waar het om gaat. Het gaat erom dus dat rechters beoordeeld moeten worden. En in andere landen worden rechters van lagere niveaus, die stromen door naar instanties op hoger niveau. Als ze dus op lager niveau als rechters hebben bewezen dat ze deskundig zijn, dat ze in staat zijn vonnissen uit te spreken die goed onderbouwd waren. Waar men dus het gevoel heeft dat die rechter kennis had van die wetten en het recht, het systeem. Als je dan rechters op hoge niveaus krijgt, zeker als het gaat om de Hoge Raad, dan is verwacht dus van die rechter dat die rechter heel veel meer kennis heeft van de rechtelijke... Maar Henk, even, laat me even inbreken, Henk. Maar het probleem blijft nog steeds, als 1 rechter 200 zaken in een jaar krijgt te behandelen, dat betekent dat hij 1,5 dag slechts over heeft om 1 zaak goed te bestuderen. En de kans dat hij dan een fout maakt of zaken overziet is dan toch groot. Ricky kan zo met die overnemen. Ja. Ja, dus het gaat erom dus dat we dus wel, als we praten over, we hebben tekort aan aan rechters, dat je moet proberen dat onderzoek te doen. Waardoor komt het? Is het inderdaad zo dat de werkdruk te hoog is? Is het inderdaad zo dus dat er te weinig, dat de rechters te weinig juristen om zich heen hebben om cases voor te bereiden? En is het inderdaad daardoor dat we het gevoel hebben dat zaken te veel tijd kosten en zaken niet te snel of snel genoeg voortvarend genoeg aangepakt worden? Dus het zijn moeilijke kwesties, maar zeker het gaat om opleiden van rechters. Je moet rechters beoordelen. Je moet een onafhankelijke instantie hebben die in staat is rechters te beoordelen hoe efficiënt ze zijn in het behandelen, hoe voortvarend ze te werk gaan. Anders ga je inderdaad, je gaat misschien op verkeerde beleidskeuzes komen. Maar inderdaad, we moeten rechters opleiden. En bepaalde besluiten, we nemen te veel tijd om dat tot uitvoering te brengen, puur vanwege het feit, wat ik net zei, dat een heleboel zaken, vooral partijpolitiek in Suriname, overwogen worden. Er worden partijpolitieke argumenten bij meegenomen, waardoor we in de situatie, in die chaos waar we nu in zijn terechtgekomen, waardoor de burger niet het gevoel heeft dat rechters onafhankelijk functioneren. En dat is een zeer gevaarlijke ontwikkeling die we nu meemaken als het gaat om onze onafhankelijke rechtsstaat. Ten tijde van Weidenbos zijn er zo'n 50 rechters benoemd. Maar er is dus toen ook een heleboel poeha gekomen, heksen gekomen. Uiteindelijk zijn die mensen dus niet als zodanig meer geaccepteerd. Wat is toen misgegaan? Ja, dus het heeft te maken dus met die discussie hoe je
bepaalde mensen benoemd in die rechterlijke macht. En men kreeg het gevoel, vooral dus dat daar achter die benoemingen, vooral partijpolitieke benoemingen, partijpolitieke argumenten schuil gingen. Waardoor dus inderdaad er heel veel oppositie is gekomen toen tegen dat besluit dat is genomen door president Weidenbos. Die probeerde dus het tekort aan rechters op te lossen. Het is een soort, wat we dus zien gebeuren, wat er toen gebeurde. En dat is dus waarom we dus nu voorstellen van je moet vooral de structuur wijzigen. Het is een besloten groep van mensen, van rechters, die werkzaam zijn bij het Hof van Justitie. En men wil dus vooral niet komen aan die privileges die rechters dan hebben bij dat hof. Hè? Zeker als het gaat om nu een hoger orgaan, een nieuw orgaan in het leven te roepen. Je begrijpt dus dat de rechters die daar gaan werken, die gaan meer verdienen. Die gaan ook meer faciliteiten krijgen. Misschien een chauffeur met allerlei bewakers en allerlei mensen erbij, erop en eraan. Dus die rechters die zijn allemaal laaiend enthousiast voordat er zo'n nieuw orgaan in het leven wordt geroepen. Een nieuw hoger orgaan. Hè? En minister Kanai zei dat mooi in die discussie. Die zei van, het is natuurlijk dan te verwachten dat die rechters, met de rechters vooraan, dat ze zo enthousiast zijn dat het nieuwe orgaan in het leven wordt geroepen. Omdat bepaalde rechters zich al zien in die positie waar ze dus meer betaald gaan worden met allerlei nieuwe privileges die ze gaan krijgen eromheen, et cetera, et cetera. En hetzelfde was dus ook met Weidenbos, dat men eigenlijk een beetje schrok van die benoemingen die gedaan was door president Weidenbos toen. Omdat men zag dat gevaar dat men kwam aan die privileges die rechters hadden toen op dat moment. Maar we moeten gaan naar meer checks en balances. Dat is eigenlijk het eind van het verhaal van die discussie die we hadden gehad die avond. Meer checks en balances te brengen in die rechterlijke macht. Zonder dus dat daar dat we daar ruimte geven voor partijpolitieke bemoeienissen. En bovendien, wat we als beleidsmakers met elkaar eens moeten worden in het land. En dat zal echt wel afhangen van de houding van onze politieke leiders. We moeten met onze handen afblijven van een heleboel organen die checks en balances brengen in dit land. We moeten daar met onze partijpolitieke handen ervan afblijven. We moeten dus onafhankelijke instanties creëren in het land die kijken naar de wijze waarop die overheid, waarop die rechtsstaat, waarop ook desnoods ook die assemblee in Suriname functioneert. Als we dat niet doen, dan gaan we continu die partijpolitieke beïnvloeding krijgen. Men zegt in Suriname heel cynisch, zelfs de benoeming van een bewaker op school wordt gedaan met partijpolitieke bemoeienissen. Met het gevolg dat ons heel onderwijssysteem, zelfs de universiteit, niet functioneert. Er worden allerlei mensen benoemd op posities die niet capabel zijn om die functie te vervullen. Gisteravond nog hadden we een discussie over de wijze waarop in SLM mensen zijn benoemd partijpolitiek onder de vorige regering. Met alle gevolgen van dien. En de situatie waar we in zijn terechtgekomen waar SLM tientallen miljoenen schuld heeft maar niet goed kan functioneren. Terwijl SLM bij een betere organisatie wel degelijk winst kan maken. En dat is eigenlijk de slotconclusie. Is dus dat we vooral geen wetten moeten maken, wijzigingen brengen in onze wetten, met op de achtergrond al dan niet openlijk die partijpolitieke argumenten om die wetten en die wijzigingen in die wetten te brengen. Want dat gaat niet functioneren. We gaan dan nog meer chaos creëren in die rechtsstaat.
Klopt. Want als we dus we kijken dus naar men wil 3 tot 5 PG's hebben. En wanneer we kijken dus naar die coalitie momenteel, dan zie je bijvoorbeeld dat de NDP heeft 18 stemzetels, en ABOP heeft er 6, NPS heeft er 6. Dus wanneer men dus nu 3 PG's wil hebben, dan verwacht ik dat de ABOP eentje zal moeten aanwijzen, de NPS zal moeten eentje aanwijzen, en ik denk misschien de NDP zal 3 aanwijzen, waardoor we komen op 5. Dan hebben we dus dat we meer politiek bezig zijn dan rechterlijk. Ja, dus dat is het gevaar dat wij zien en waar we ons verschrikkelijk zorgen om maken. Bovendien, die PG heeft allerlei functies. En de PG is genoemd in ook allerlei andere wetten. Waar, om te beginnen, waar dus de PG, die vertegenwoordigt de staat in rechten. Hè? Hoe dan een college van PG, maar dat is dan die wijziging die men ook wil doorvoeren. Hoe een college van PG's de staat in rechten gaat vertegenwoordigen. Je gaat niet 4 PG's sturen als het gaat om een vertegenwoordiging van de staat in rechten ergens in het buitenland. Je gaat 1 persoon sturen, toch? Dus hoe dat gaat werken, dat kon dus een van de initiatiefnemers, meneer Jones, dus niet aangeven. Die zei domweg van als een besluit wordt genomen door meerdere personen, dan gaan we ervan uit dat er meer draagvlak voor is. Maar als het daarom zou gaan, als het gaat om dat besluiten met meer draagvlak wordt genomen, wijzig dan iets in de procedures. Ja, toch? En zorg ervoor dus dat die PG met meer checks en balances gaat functioneren. Verander iets in wat we noemen in de structuur. Dan meer PG's daar te zetten. Terwijl we te maken hebben met diezelfde partijpolitieke beïnvloeding. Waardoor inderdaad het Openbaar Ministerie op dit moment niet functioneert zoals het functioneert. Zoals het zou moeten functioneren als een onafhankelijke opsporings- en onderzoeksinstantie. Dus we zijn eigenlijk met dit wat er is gedaan, hebben we eigenlijk een begin gemaakt van meer chaos in die rechtsstaat. En ik hoop dus dat men in elk geval die wijzigingen niet doorzet. Henk, Ja. lopen we het gevaar dat we bij elke nieuwe regering dan 5 nieuwe PG's krijgen? Bijvoorbeeld als de VAP op het jaar komt, dat je de VAP 5 benoemt. En over 5 jaar, als de PALU komt, die 5 benoemt. En dat we het zo door blijven gaan bij het benoemen van PG's en rechters. Dus we hebben dit al meegemaakt op andere posities. Hè? De districtscommissarissen. Ja. Het gaat zo de posities van de ambtenaren, of van de ambassades en de ambassadeurs. Die benoemingen die gaan zo. En we gaan inderdaad een gevaar hebben dat inderdaad die PG's... Ongeacht als ze wel of niet competent zijn. Begrijp je? We hebben al de RVC's bij een heleboel bedrijven die onder de staat vallen. Die wijzigen bij het aantreden van een nieuwe regering. Dat zijn dus allemaal de zorgen die we hebben. Dat dus met partijpolitieke argumenten de wijzigingen doorgevoerd zullen worden. Overigens, ik begrijp dus nog steeds dat men dus wel dat met rust wil laten dat de PG voor het leven wordt benoemd. En men dus ook, men heeft dus dan ook voorgesteld om de leeftijd van die PG's terug te brengen, want onder Wijdenbos is het verhoogd naar 70, ook om dat tekort aan rechters op te lossen. Hè? Doordat die rechters dan wat langer konden doorfunctioneren, hoopte men dat tekort aan rechters op te lossen. Maar dat tekort is dus niet opgelost met een hogere leeftijd voor rechters. Meester Kanhai zei van, als je ook dat wijzigt, die leeftijd, waarom wijzig je het? Met welke statistieken onderbouw je het? Hij zegt van, als je met statistieken gaat onderbouwen, dan zie je dus dat vooral in de wereld
men de leeftijd van op dit moment van 65 ziet als de grens waarna dus de hersencellen van een individu verouderen, hè, minder gaan functioneren. Waarom heb je het gebracht naar 70? En waarom niet naar 75 of naar 80? Hè? Stelde hij. Hij zei, je moet dat onderbouwen. Je kan het niet doen zo van, ik zuig het uit mijn duim en ik breng het naar 70 en nu draai je het terug naar 65. Maar waarom draai je het niet terug naar 64 of naar 66? Hè? Het zijn allemaal dus wijzigingen, dat is dus wat duidelijk werd, waar men niet goed over had nagedacht. Of waar men niet goed over heeft nagedacht. En inderdaad, het gevaar bestaat dus nu duidelijk dat PG's worden benoemd met partijpolitieke argumenten beladen. En we krijgen dus morgen inderdaad een Japanse PG en een Indiaanse PG en een PG uit het binnenland. En weet je, want deze politieke partijen die je net noemde, die zijn ook etnisch georganiseerd. En dat betekent dus niet dat men gaat kijken naar vooral de kennis en kundigheid van die PG's, met alle gevolgen van die. Maar anyway, ik denk dus dat het is, we moeten begrijpen dat als we de rechtsstaat willen verbeteren, we vooral de structuur van onze rechterlijke macht moeten veranderen. En niet veranderingen aanbrengen met verscholen partijpolitieke argumenten erachter. Maar dat is de indruk die we hebben met de wijzigingen die nu zijn voorgesteld. Ja. Maar de huidige PG, bij de benoeming van haar, is het wel allemaal richtig aan toegegaan. En ik denk dus dat in de tijd Abel ook toch wel het probleem had. Ja, dus kijk, het is een moeilijke kwestie, omdat de persoon die nu PG is, die heeft dus haar leven lang bij het Openbaar Ministerie gewerkt. Dus het is een moeilijke discussie geweest. Wij als Palu zeiden van, het is wel een PG van wie je mag verwachten, die heel deskundig is, omdat ze dus heel veel heeft gewerkt bij het Openbaar Ministerie. Dat we daarna de indruk kregen dat ze in een aantal kwesties willekeur heeft toegepast, dat daar gelaten is. Wat wij zeggen is, als je dan dat zou willen opheffen, dat de PG minder ruimte krijgt om willekeurig op te treden, dus partijdig op te treden, dan zou je veranderen dan bijvoorbeeld termijnen. Hè? Mensen die dus in voorarrest bijvoorbeeld opgesloten worden, verander die termijnen. Verander termijnen waarbinnen de PG een besluit moet geven. Wijzig dat. Waardoor je de PG minder ruimte geeft om partijdig te zijn. Breng meer checks en balances, zoals we dat noemen, in dat Openbaar Ministerie. En vooral wat we zeggen, maak ze dus ook weer tot ambtenaar. Halen ze dus weg van het Hof, zodat ze dus onafhankelijk functioneren. Maar dat is niet het gevoel wat we dus nu krijgen, van de wijze waarop ze functioneren. Maar wijzig dus vooral, breng die wijzigingen vooral, wat we noemen, door breed maatschappelijk draagvlak te zoeken daarvoor. In plaats van een geïsoleerde wijziging door te voeren, waarvan we het gevoel hebben dat er partijpolitieke argumenten erachter staan. Want morgen komt, bij wijze van spreken, de partij die dus nu in de oppositie zit, de VHP aan de macht. En die maakt de wijzigingen ongedaan die deze regering aan het doen is. En we zijn dan daarmee nog verder van huis. Hè. Klopt. De huidige PG heeft aangehaald dat het probleem meer zit, die vertraging zit meer bij het optreden van bijvoorbeeld de politie. Er is te weinig materiaal, te weinig vervoer, waardoor dus rechtszaken vertraagd zijn. En zij denken dat daar die versterking moet plaatsvinden bij OM. Bent u dezelfde mening toegedaan? Dus dat is dus waar Kenneth mee begon, is van, je moet onderzoek doen toch. Welk probleem wil je oplossen?
En je moet dat doen met gedegen kennis van zaken. Je moet dus desnoods statistieken erbij halen. En het is inderdaad bekend dat de politie en zeker het Openbaar Ministerie middelen ontbreken en materiaal en infrastructuur en noem maar op. Breng daar inderdaad veranderingen in. En wat we zien is dus dat er nu wijzigingen voorgesteld worden, waarvan we de overwegingen te weinig blootgelegd hebben. Hè? Dat maatschappelijk probleem wat we willen oplossen, dat heeft men niet goed gedefinieerd. Dus we zijn wijzigingen aan het brengen, daar waar het waarschijnlijk niet hoeft. Wat wil je dat inderdaad het Openbaar Ministerie beter functioneert? Pak het dan integraal aan. Zorg ervoor dat ze voldoende materiaal hebben. Zorg ervoor dat ze voldoende auto's hebben. Dat ze en tegenwoordig, wat we noemen, moderne infrastructuur hebben. Toegang hebben tot internet, toegang hebben tot informatie. En noem maar op. Dus in plaats van dat men daar verbeteringen in brengt, zie je dus dat men eigenlijk op de verkeerde lijn staat. Zeg jij dat als de politie, de hulpofficieren, de officieren en de advocaat-generaal zijn werk goed doet, dat er weinig kans is dat de PG naar willekeur kan handelen? Ja, dus dat klopt. Dus dat onderzoek zou je moeten doen. Er zijn inderdaad erg veel cases geweest waar men vormfouten heeft gemaakt. Men noemt ze vormfouten. En allerlei fouten heeft gemaakt in procedures en de onderbouwing van de cases. Dus je zou inderdaad daarna moeten kijken. Je zou die training van die hulpofficieren, van de advocaat-generaals, en vooral ook rechtercommissarissen, de RC's die onderzoekingen doen, hè? Die cases voorbereiden. En kijk, bepaalde zaken kan je natuurlijk niet bespoedigen, omdat als het om ingewikkelde kwesties gaat, dan zal je inderdaad de tijd moeten nemen om beter onderzoek te doen. Bijvoorbeeld de 8 december kwestie heeft 10 jaar geduurd. Weet je, het vooronderzoek, het gerechtelijk vooronderzoek daarvan. En zeker bepaalde andere kwesties zou je dus inderdaad, je kan dat niet bespoedigen, je kan daar geen termijnen aan vastkoppelen. Maar als het gaat om de kwaliteit, dan kan je wel aanwerken toch. Dus, en je zou dus dan daar je focus op moeten leggen. En dat wat ik zeg, ook binnen het Openbaar Ministerie moet je een instantie hebben die de kwaliteit van mensen beoordeelt. En men daaraan werkt. En we zien dus dat te weinig gebeurt. Waar ik naartoe ga, Henk. Dus als je nog 5 PG's bijbenoemt en het werk dat wordt aangeleverd, kwalitatief minder blijft, zijn we toch niet geholpen? Ja, nee, daar heb je nog niet inderdaad gewerkt aan het apparaat dat die kwesties voorbereidt. Klopt. Dus dat wat ik zeg, je moet dat integraal bekijken. Je moet niet losse wijzigingen doorvoeren, zonder dat je werkt aan die andere voorwaarden. Toen Geels minister was, heb ik eigenlijk voor het eerst gehoord van het begrip vormfouten. En er werden ontzettend veel vormfouten toen gemaakt, waardoor ik het gevoel kreeg dat wil je iemand vrij krijgen, dat je gewoon tijdens het invullen van al die dossiers gewoon een vormfout moet maken, een verkeerde tijd moet aangeven, een verkeerde naam aangeven en dan is de persoon verdachte vrij. Hoe kunnen dan vormfouten voorkomen worden? Dus een van de kwesties is dus dat als men een vormfout maakt, dat het gevolg heeft voor het functioneren van zo'n officier, of hulpofficier, of hoe je dat wil noemen. Als het geen gevolgen heeft, dan krijg je dus dit soort zaken waarbij men bewust een vormfout vaak maakt, zonder dat het echt gevolgen voor die officier heeft, persoonlijk. Zorg ervoor dus dat als er dit soort fouten worden gemaakt, dat het bijvoorbeeld dat men teruggaat in een salaris. Of dat men geen bevordering krijgt of whatever. Dat is dus die beoordeling, instantie, die je moet introduceren. Waardoor bepaalde rechters en officieren en agenten en noem maar op gedwongen worden om beter te functioneren. Om onafhankelijk te functioneren. En nu
heeft dat geen enkele consequenties, omdat we niet ons apparaat, het Openbaar Ministerie, op die manier hebben ingericht. Oké. Henk, als we kijken naar Suriname, de rechtsstaat Suriname, dan zien we dat al een hele poos ons rechtsgevoel, althans het rechtsgevoel van de burgers, ja, wankel is. En onze rechters, althans onze rechterlijke macht, wordt veel geconfronteerd met corruptie en drugshandel. En je weet, in alle landen waar er corruptie is, vooral wanneer die corruptie, zoals in Suriname, echt tot in de bottom is doorgedrongen. Ja, alle instituten zijn op een of andere manier geïnfiltreerd. Ja, krijg je dus dit soort dingen. In het parlement, althans in de wet van 1987 is aangenomen dat er een wet aangenomen moest worden, parlementaire recht op enquête, waarbij de corruptelingen, die zijn vooral ambtenaren, politici en ambtenaren, toch? Als die wet aangenomen zou worden, ja, en dat is al vanaf 1987 dat men het niet doet. In 2019 heeft Martinez B. een voorstel ingediend, in 2022 weer. En die wet wordt alsmaar vermeden. Terwijl deze wet van meneer Jones binnen 2 weken al op de agenda is. Heeft men een bepaalde reden waarom men de wet parlementaire recht op enquête vermijdt? Want daarmee zou je eigenlijk de rechter kunnen helpen door de corruptie al aan de grond te bestrijden. Ja, dus op een paar dingen. Hè. We moeten dus wel voorzichtig zijn als we dus uitspraken doen dat rechters partijdig zijn. Hè. Dus, Nee, dat zeg ik niet. Ik zeg, als het recht op parlementaire enquête zou zijn aangenomen en het parlement goed zou functioneren, ja, dat de coalitie hun man niet zou dekken en omgekeerd, ja, maar het zou werken zoals de wet dat voorschrijft, het controleren van de regering en zorgen dat alle instituten goed functioneren, dat we zouden kunnen voorkomen dat de corruptie wordt gepleegd, althans het zouden terugdringen, waardoor de rechters minder geconfronteerd zouden raken met zaken die te maken heeft met politieke bonzen en waardoor ze beschuldigd worden van favoritisme. Ja, nee, inderdaad. Dus kijk, wij zijn inderdaad daarom een voorstander van ook aan meerdere instanties. Hoor. Dus niet alleen maar dat onderzoeksrecht, enquêterecht van de Nationale Assemblée, het gaat om de organieke wet. Hè. Het is genoemd in onze grondwet dat de Nationale Assemblée enquêterecht heeft. Alleen de organieke wetten, de wijze waarop dat uitgevoerd moet worden, die is er nog niet. En dat moet, waarin dus geregeld wordt de wijze waarop de Nationale Assemblée het enquêterecht gaat uitoefenen. Dus dat is één ding waar je dan over praat, die inderdaad in het leven geroepen moet worden, maar ook een andere instantie. We hebben de Nationale Ombudsman. Die rechters, die zeg maar burgers het recht geeft als ze te maken krijgen met corruptie. En waar ze dan niet direct de bewijzen voor hebben, waar ze terecht kunnen. En vervolgens de ombudsman die dat onderzoekt, de bewijzen op tafel legt, de case voorbereidt voor de rechterlijke macht en vervolgens het deponeert bij de rechterlijke macht als er sprake is van corruptie. Juist, maar de vraag is waarom hebben opeenvolgende DNA vanaf 1987 die wet nooit in functie laten functioneren, laten intreden, maar zou wel overnight wetten aannemen, zo noemen we dat hamerstukken. En kijk, bij de laatste van meneer Ebo Jones en collega's, binnen 2 weken wordt het al op de agenda. Maar het gaat om vooral inzicht. Hè? Toen ik in de Nationale Assemblée was, waren er discussies over de invoering van de anticorruptiewet. Toen was die nog niet goedgekeurd door het parlement en ingevoerd. En toen de discussie op tafel lag, was ons standpunt als partij dat we zeiden van, maar wacht even, willen we wel een nieuwe wet maken? En we noemen het dan anticorruptiewet, terwijl we al inmiddels 22, 23 wetten hadden, waarmee we corruptie konden bestrijden. En wij zeiden van, kijk, laten we eens onderzoeken, waarom werken die 22, 23 wetten waarmee we corruptie kunnen bestrijden, waarbij we in het verleden al mensen hadden opgesloten vanwege corruptie, ja toch? Ja. Dus het hangt niet af van nog een nieuwe wet, anticorruptiewet te maken. Waarom functioneren die
22, 23 wetten, want want dan maken we een nieuwe wet en die gaat dan ook niet functioneren als we dus die oorzaken, de redenen waarom die wetten niet werken, niet hebben blootgelegd. En wat we dus nu zien, nu is inmiddels die corruptiewet goedgekeurd en aangenomen, zien we dus dat die ook niet functioneert. Het heeft te maken dus met ook, men wordt beïnvloed door partijpolitieke argumenten, maar het heeft ook te maken met die politieke visie, die ontwikkelingsvisie. Hoe wil je dat land inrichten? En we hebben die discussie opgeworpen binnen toen de mega-combinatie. En we kregen maar geen ondersteuning voor die benadering. Maar wat we zagen is dat bepaalde politieke leiders, die dus op die lijst zijn van anticorruptiewet. Ik dacht dat het ook met name vanuit de politieke partij doel, stond men heel hard op die lijn van ja, anticorruptie. Toen wij dus uitkwamen als partij, dat zij toen dat standpunt van ons hadden overgenomen. En dus kennelijk is dat die breed maatschappelijke discussie nodig, dat men tot op één lijn gaat staan, dat we een heleboel wetten inmiddels hebben. En we kunnen nog meer wetten maken, we kunnen meer instanties maken, meer checks en balances brengen. Maar als we dus alle dingen die we in het leven roepen, vooral voor mensen met partijpolitieke argumenten, dus we kunnen ook een nationale ombudsman daar neerzetten. En de nationale ombudsman, die is partijpolitiek benoemd, dan begrijpen we dat bepaalde corruptiekwesties die daar door burgers worden aangebracht, die gaan niet onderzocht worden. Of Henk, die gaan zeg jij dat de mensen die corruptie plegen en de wetten overtreden in dit land, en dat zeg jij niet alleen, dat zeggen wij als journalisten en de samenleving ook, dat zij vaak de sponsors zijn van de verkiezingen van de politieke partijen. Dus de politieke partijen hebben geen baat bij om hun financiers op te sluiten. Maar wij moeten dus met elkaar eens worden dat op die manier, als wij het land gaan besturen, we geen ontwikkeling gaan krijgen voor het volk toch. En wij zijn wat dat betreft dan heel diep gezakt inmiddels. En we zakken nog dieper in die modder die we zelf creëren, met alle consequenties van die. Als inderdaad dit soort beïnvloeding plaatsvindt in het bestuur van ons land, waar individuen zich verrijken oneigenlijk en met dat geld vervolgens het bestuur weer beïnvloeden en politici beïnvloeden, verkiezingen kunnen beïnvloeden met alle gevolgen van die. Dan gaan we nog dieper zakken in die modder toch. En we moeten begrijpen dat een land besturen op deze wijze, met dit systeem, we geen ontwikkeling gaan brengen voor het volk daar onderaan die ladder. Dus als wij niet eens gaan worden met dat we dit bestuur, deze manier niet door kunnen gaan. En we blijven het bestuur van het land partijpolitiek en vanuit een belang van een kleine groep van mensen beïnvloeden. Dan gaan we situaties krijgen zometeen die we hebben meegemaakt in andere landen als Haiti en een bepaald stadium was ook zelfs in Ghana het geval, waar een kleine groep van mensen steeds rijker gaan worden en het volk eigenlijk in armoede, pure armoede gaan leven. En zeker als we zo meteen dus die miljarden gaan binnenkomen in de oliesector, en we dus op dezelfde manier dit land gaan blijven besturen, we dus in die vicieuze cirkels gaan eigenlijk nog dieper gaan wegzakken, want we zijn al in die vicieuze cirkel terechtgekomen. Op dit moment is het zelfs zo dat deskundige mensen die goed verdienen in het land besluiten om naar het buitenland te vertrekken. Omdat men zegt, het komt niet meer goed met dit land. Omdat we doorgaan met dezelfde manier van het land besturen. Partijpolitieke mensen benoemen, op posities zetten waar ze niet functioneren. Waar instanties slecht functioneren. SLF verlieslatend is. Melkcentrale verlieslatend. Telezuur draait nog een beetje op winst. Allerlei bedrijven die we kunnen opnoemen, die eigenlijk met partijpolitieke argumenten bestuurd worden, die op dit moment heel slecht functioneren. Los van het feit dus dat die overheid die allerlei diensten moet geven aan die samenleving, waar wegen
goed onderhouden moeten worden. Nieuwe wegen, de inrichting van het land, noem maar op. Beïnvloed wordt door dit soort partijpolitieke argumenten. We in een soort chaos gaan terechtkomen. Waar we zometeen een heleboel problemen meemaken. Nu al reeds maken we een heleboel problemen mee in de criminele sfeer. Groepen in die samenleving die te weinig begeleid worden in die samenleving. Grote groep van drop-outs binnen het onderwijs. Puur vanwege het feit dat het is niet dat we niet weten hoe we ons onderwijs moeten inrichten. Maar we laten te veel partijpolitieke argumenten gelden in de wijze waarop dat onze onderwijssector moet worden ingericht. Het is niet dat we niet weten hoe we onze gezondheidszorg betaalbaar en bereikbaar moeten maken voor die samenleving. Maar wat we zien is steeds weer die partijpolitieke argumenten komen van mensen die geld willen verdienen aan de import van medicijnen. Een kleine groep van mensen krijgt allerlei vergunningen en licenties. En organen die juist die medicijnen betaalbaar zou moeten maken voor die samenleving. Die instanties worden verzwakt en ondergraven. BVGS is een voorbeeld van. Functioneert niet. Met het gevolg dus dat bepaalde medicijnen niet meer te vinden is in dit land. Weet je, dus het is niet zo dus dat we dat niet weten. Het is dat inzicht dat men kennelijk, waar men geen onvoldoende afstand van wil nemen. En wat we zien is in praktijk, is dan komen mensen tegen en die zeggen van, ja inderdaad Henk, we moeten dingen veranderen. Maar dan voeren we veranderingen door, maar dat deel waar zij zelf voordeel aan hebben, dat moet doorgaan. Allerlei voorbeelden die ik kan noemen. Dat deel waar ze dan bij het gronduitgifte, ja dat moet inderdaad onafhankelijk, moet voor iedereen toegankelijk zijn. Maar die vrienden van die persoon, die bevoordeeld moeten worden, dat blijft doorgaan. Dat deel waar zij voordeel aan hebben. En dat is dus de situatie waar we op dit moment in zijn terechtgekomen. En het is in ieder geval een zorgwekkende ontwikkeling. Ja, ik hou van deze statement, vooral hoe je dat onderdeel van volksgezondheid en onderwijs hebt aangehaald. We zijn eigenlijk bezig met een interne verrotting van ons maatschappelijk systeem. Omdat slechts weinigen willen profiteren van de voordelen van het land. En ik ben blij met deze insteek van je. Hoe kijk je naar ad hoc rechters? En dus rechters die zich bezighouden met belastingzaken, rechters die zich bezighouden met milieuzaken, dus een beetje diversiteit van rechters. Kijk, waar wij een voorstander van zijn, is dus dat rechters zich gaan specialiseren in bepaalde, hoe noemen ze dat mooi, dus wetten die te maken hebben met civiel recht, wetten cases die te maken hebben met strafrecht. En in Suriname hebben we geen publiek recht. Hè? Vooral kwesties die spelen, conflicten tussen burgers, bedrijven enerzijds en de overheid anderzijds, die wordt direct bij de strafrechter gebracht. Met alle gevolgen van dien. Dus in Suriname hebben we geen publiek recht. En in andere landen hebben we dus speciale instanties waar de burger of het bedrijf in beroep kan gaan als ze in conflict komen met de overheid. En je hebt dus ook dan rechters die zich specialiseren in publiek recht. Dus we moeten het op die manier benaderen. Dus ik weet niet wat de president van het Hof bedoelde daarmee. Maar zoals wij het zien, moeten we dus rechters hebben die zich specialiseren op bepaalde vakgebieden. Waardoor dus ook cases, kwesties van de burger sneller worden behandeld. En ook je gedegenere, betere uitspraken krijgt als het gaat om die kwesties. Kijk, bijvoorbeeld in Suriname, ik weet niet of er was een heel lange discussie over de mediators, mensen die dus mediaten tussen twee instanties die met elkaar in conflict komen. Vaak kan je door te bemiddelen, kan je de gang naar de rechter, de dure gang naar de rechter, voorkomen.
En dat zijn allemaal moderne manieren om de rechtsstaat in te richten. Hè? En dat is dus wat we bedoelen van verander de structuur van onze rechtsstaat. Hè? Maak onze wetgeving wat duidelijker. Regel ons publiekrecht. We hebben net een uitspraak gehad in de kwestie van Hoefdraad en Van Trick, waar de rechter een uitspraak doet over wat we noemen beleidsmatige kwesties. En dat is een zeer gevaarlijke precedent wat ze hebben gecreëerd. Los van of Hoefdraad of Van Trick schuldig of onschuldig zijn. Als rechters zich gaan uitspreken over inhoudelijke zaken die bijvoorbeeld ministers doen, dan heb je een probleem. Creëer een probleem als je dus jouw publiekrecht niet goed hebt geregeld. Waar burgers en bedrijven kunnen gaan naar de instantie als ze dus in conflict komen met die overheid. En dan krijg je dus dat dan de strafrechter een uitspraak over moet doen. En dan kom je op situaties waar beleidsmakers opgesloten worden om inhoudelijk beleidskeuzes die ze hebben gemaakt. Maar Henk, pardon. Ja. Als de DNA haar werk naar behoren zou doen en controle zou uitoefenen op in dit geval de minister van Financiën, zou de zaak niet zo ver komen. Want als er in de begroting staat dat de minister een inkomsten heeft van 10 gulden en de minister geeft 15 gulden uit, ja, zou de assemblee, net als thuis, wanneer je zoon of je dochter met iets komt waarvan je weet, dat moet je man paaien. Dan vraag je van een jongen, van waar ben je gekomen met het spul? Breng het terug voor de persoon die het heeft gebracht. Dat doen we thuis. Dus als de minister meer uitgeeft dan hij kan en mogelijk is dat hij ontvangt, komt het probleem niet zo ver. Ik denk, Henk, dat we moeten kijken naar het functioneren van die assemblee. Want kijk, ook in de zaak van Van Trick. Als je een situatie daar krijgt dat die Centrale Bank van Suriname, die overigens alle financiële organisaties en instanties in Suriname moet controleren, zelf geen jaarverslagen produceert. Dan hoe gaat de Centrale Bank de andere financiële organisaties en instanties controleren? En hoe gaat de assemblee nou wetten maken als ze niet weet wat er daar allemaal plaatsvindt? Ja, kijk, dat is natuurlijk weer een andere kwestie die je aanhaalt. Hè? Want kijk, op deze plaats, de Centrale Bank valt niet onder de controle van de Nationale Assemblée. Hè? Het hoort een onafhankelijke monetaire instantie te zijn. Dus je moet daar eigenlijk ook daar met je partijpolitieke vingers van afblijven. En Ja, maar, wat we zien maar is die jaarverslagen produceren ze niet voor zichzelf, ze produceren het voor het publiek. En met name de DNA. Ja, nee, ik dacht dat het niet voor de nationale. Ze leggen geen verantwoording af met hun jaarverslagen bij de Nationale Assemblée. Maar kijk, het gaat erom, als je partijpolitieke bedoelingen hebt bij zo'n onafhankelijke instantie, heel belangrijke instantie als de Centrale Bank, dan krijg je mensen daar die niet kundig zijn. En we praten bijvoorbeeld al jaren over bijvoorbeeld die openmarktoperaties, waar iedereen begrijpt van het kan niet. Verzekeraars en banken die geld brengen bij de Centrale Bank om te beleggen, waarbij ze zelf hun rente mogen bepalen. Je begrijpt dat het niet klopt. We zijn nu in een vicieuze cirkel terechtgekomen waar er een heel groot bedrag, meer dan 8 miljard, is belegd. Men heeft meer dan 8 miljard, het was bedoeld om geld af te romen, men heeft 9,5 miljard aan rente inmiddels in die samenleving gepompt, zonder dat daar productie tegenover staat. Dus het hele afroomeffect van die openmarktoperatie, die is verloren gegaan inmiddels. Die is ingehaald. Het is wat we noemen een Ponzi-fraude. Hè? Je wilt een gat met een gat dichten. Dat is wat men doet. En het heeft te maken gewoon met die deskundigheid die er is bij die centrale. Maar ook met vriendjespolitiek toch, om vriendjes te verrekenen? Ja, toch. Dus dat is eigenlijk wat men heeft gedaan. Men heeft die centrale bank nu partijpolitiek bevuild. Een kleine groep in die samenleving van bankiers en verzekeraars, die zijn verrijkt met 9,5 miljard SID's. En vandaag hoor je dat leraren die terecht op straat komen, omdat ze jaren zijn achtergehouden met hun salaris. Bepaalde leraren, groepen van leraren, die krijgen niet eens hun salaris op tijd.
Ja, die komen op straat en de president Simon zegt deze groep van leraren van nee, wacht even. Jullie hebben we gaan jullie geen verhoging geven, want het gaat inflatoire werken. Maar inmiddels heeft diezelfde regering 9,5 miljard SRD extra in die samenleving gepompt via die banken en verzekeraars, zonder dus dat daar extra productie tegenover staat. Dus het gaat erom dus dat je met je partijpolitieke vingers van dit soort instanties moet afblijven. Dat andere probleem dat je naar voren bracht, van dat begrotingen worden overschreden, dat komt puur omdat elk parlement de comptabiliteitswet niet naleeft. Zoals we aan het begin van het jaar een begroting indienen, hoort volgens de comptabiliteitswet de regering aan het eind van het jaar verantwoording af te staan aan de Nationale Assemblée over wat men noemt de realisaties, de bestedingen van die regering. En dat heeft, schrik niet, vanaf dat het parlement bestaat in ons jaar, en dan praten we dus ook over de periode van de Staten, vanaf 1949, heeft die procedure, die wet, heeft de regering nooit nageleefd. Er heeft nooit een verantwoording plaatsgevonden op tijd van de bestedingen van de regering en het parlement. En toen ik in het parlement zat, toen ik in het parlement zat, was voor het eerst een realisatie, een slotrekening, zoals dat wordt genoemd, ook wel, voor het eerst op tijd ingediend in het parlement. Dat was in 2014, dacht ik, 2013. Dat was de slotrekening van het dienstjaar 2012. En wij waren enthousiast, want we zouden dus geschiedenis maken. En toen heeft de toenmalige president Bouterse, die slotrekening ingetrokken. En omdat men een illegale besteding had gedaan, en ik weet niet of je dat kan herinneren, men had, dat hoorden we dus achteraf, men had dus die ambassadewoning in Parijs gekocht, die niet eens op de begroting stond van het dienstjaar. Wat heeft de DNA daartegen gedaan? We konden niks doen, omdat die slotrekening was ingetrokken. En we konden dus dat niet in behandeling nemen. Maar die koop is toch verricht? Klopt, maar je moet dus formeel als Nationale Assemblée, wil je daar formeel een uitspraak over doen. Wat wij hebben gedaan, we zijn wel in de media ermee uitgekomen. Maar Henk, als de wet parlementaire recht op enquête toen operationeel zou zijn, zou je toch de president aan de tand kunnen voelen waarom ze die slot terug hebben getrokken en hoe dat ding betaald is in Parijs. Dat klopt. Dat zou je dus dan we zijn aan het eind gekomen. Ricky, als je nog een kleine vraag hebt voor Henk. En ik wilde wel een opmerking maken, omdat je steeds die opmerking maakt van als het parlement een goed werk verricht, we moeten rekening houden dat er binnen het parlement een coalitie en een oppositie is. En de coalitie die gaat altijd aan de kant van de regering staan. We hebben die optie bekeken. En dus een burger kan dat niet doen. Er moet vanuit de assemblee het initiatief worden genomen om dat te doen, zoals wat je zegt. Maar er zijn ook weer die assemblee die eigenlijk die regering ter verantwoording moet roepen. Dus het enige wat we kunnen doen, dat is wat wij als buitenparlementaire partij doen, is druk uitoefenen vanuit de media op die regering en continu die burger erop wijzen dat ook deze regering, onder leiding van president Simons, zich schuldig maakt en eigenlijk zich niet houdt aan die comptabiliteitswet. Want ook president Simons, zij is voorzitter geweest van de Nationale Assemblée, zij heeft zich toen ook ingezet om die slotrekeningen op tijd in te dienen bij de Nationale Assemblée. Toen ze dus voorzitter was van de Nationale Assemblée. Dus ze weet ervan dat het eigenlijk weinig hoeft te kosten, omdat dat is dus het vreemde van bij dit alles. De slotrekeningen worden elk jaar op tijd opgemaakt door de Rekenkamer. Dus het is niet zo dus dat dat niet gebeurt. De Rekenkamer doet haar werk samen met de Slaanse accountantsdienst, KLAD. Die maken die slotrekening op. Het wordt ingediend bij de president. En vervolgens is het taak van die president
om via de staatsraad het in te dienen bij, of na de staatsraad gehoord te hebben, het in te dienen bij de Nationale Assemblée. En die stap, dat wordt niet gedaan. Het is de president die daarvoor verantwoordelijk is. President Simon zou dat moeten doen. Ze zou als geen ander moeten weten dat het gedaan moet worden. Maar ze doet het niet, omdat ze weet dat ze daarmee zichzelf ter discussie zal stellen. En vooral ook die overtreding waar je over praat, is dus dat in elke slotrekening die ik onder ogen heb gehad, waren er wel 4 of 5 posten die men had overschreden. Waar er dus eigenlijk, wat ze noemen in een soort technische term, regularisatie voor moeten aanvragen bij de Nationale Assemblée. Dus ze moeten toestemming vragen van de Nationale Assemblée. Van hey, we hebben de wet overtreden, we hebben ergens te veel geld uitgegeven dan wat op de begroting stond. Geef je daar ons vrijwaring voor? Dat is die regularisatie die dan moet plaatsvinden. Er moet geld ergens vandaan weggehaald worden op die begroting, zodat dan die begroting achteraf wordt herzien. Dat is die regularisatie. En dat Dus gebeurt niet. Dus eigenlijk moest Hoefdraak ook vertellen aan de assemblee waar hij dat geld dat hij heeft besteed, dat meer was dan de begroting, vandaan had gehad. Kijkers en luisteraars, ik wil u bedanken. Ik wil Henk Ramnandalal hartelijk bedanken voor uw informatie. We hadden meester Erwin Kanhai als gast vandaag, maar hij was op zijn boerderij op Saramaka en het geluid was technisch, kwalitatief niet goed, waardoor we op het laatste moment Henk erbij hebben gehaald. Ricky, ik bedank jou ook voor jouw medewerking, Rinaldo, en zeg tot de volgende keer. Volgende keer, doei!